Oké, in alle gevallen persoonlijke veiligheid. Is de omgeving waarin jij je bevindt dusdanig van levensgevaar, dan moet je daar weg. Voordat er meer gewonden bijkomen en jezelf ernaast komt te liggen. Om jezelf en je gewonde buddy uit de gevarenzone weg te krijgen, daar gebruik je een noodverplaatsing voor. Leave no man behind. Nou, het verplaatsen van een persoon met onbekende verwondingen, dat levert de nodige risico's op. Doe dit dus alleen zoals aangehaald als de omgeving levensbedreigend is en je moet daar weg. Dus het is een principe van noodbreekwet. Kijk, het slachtoffer kan zelf nog lopen. Aanroepen en aansturen. Misschien heeft hij complicaties of hoort hij je niet. Of ziet hij het gevaar niet. Dat weet je niet. Dus directief handelen. Kom, daar jongen. Kom, wegwezen. Wegwezen. Kom, move. Het slachtoffer kan deels zelf lopen. Dan voer je de ondersteuningsgreep uit. Kom. Moet hier weg, kom. Nog even volhouden, kom. Nou, het slachtoffer kan zelf niet lopen of is bewusteloos. Dan praat je over een korte verplaatsing via de armen. Via de benen. Op deze manier via de arm optillen. Of via de schouders. Met als hulpmiddel deze sjamaak. Daarna indien nodig een middelgrote verplaatsing. Dit kan door middel van de brandweergreep. En zo zijn er nog wel een aantal noodverplaatsingen die je kan uitvoeren. Oké, catastrofale bloedingen. Dit zijn uitwendige, ernstige bloedingen waarbij veel bloedverlies is en die levensbedreigend voor je zijn. Dus in korte tijd kan je hieraan overlijden. Daarom moet je meteen handelen en zorgen dat je de bloeding stelpt. Oké, bloedstelpende maatregelen zijn directe druk hoog houden, drukpunten, een wonddrukverband en een tourniquet. Nou, als je in je eentje bent, dan zou je ervoor kunnen kiezen om direct over te gaan op een tourniquet. Het drukpunt onder sleutelbeen, slagader, is toepasbaar bij bloeding in de okselholte, de voorzijde schouder of aan de bovenarm. Drukpunt bovenarm slagader, dat is goed voor een bloeding aan de onderarm. Drukpunt liesslagader is goed voor een bloeding aan het been. Oké, wonddrukverband. Normaal gesproken zou je deze kunnen gebruiken, de emergency bandage, also known as de Israeli bandage. Maar voor nu laat ik jullie een geïmproviseerd wonddrukverband zien. Oké, ik heb eerst een snelverband aangelegd, maar er komt bloed doorheen, dus ik ga nu een geïmproviseerd wonddrukverband aanzetten. Om druk te geven op de wond, zodat de bloeding gestelpt wordt.
Oké, een tourniquet. Gebruik je voor een bloeding aan de ledematen. Normaal gebruik je daarvoor de CAT, de Combat Application Tourniquet voor. Die gebruik je om de bloeding te stelpen. Dichtdraaien. En dan zet je een T op het voorhoofd en een datum-tijdgroep. Heb je die niet, heb je dus geen CAT, dan kan je als allerlaatste redmiddel een geïmproviseerd tourniquet maken. Oké, een bloeding aan het bovenbeen. Allerlaatste redmiddel, een nood geïmproviseerd tourniquet. Ik heb geen andere keus, geen andere middelen. Draaien, draaien, draaien. Ik ga hem nu niet strakker doen dan dit. Nou, een geïmproviseerd tourniquet om de arm is ongeveer voor 90% van de gevallen werkzaam en om het been slechts 40% of minder. Oké, catastrofale bloedingen. Ik heb een CAT omgelegd om een catastrofale bloeding te verhelpen en dan ga ik nu door met aanspreken. Martin, wat is er gebeurd? Oh, dat weet ik niet meer, joh. Waar heb je last van? Arm? En heb je nog andere plekken pijn? Nee. Heb je last van je nek? Nee. Oké. Nou, Martin die spreekt mij gewoon vrij helder aan. Dus ik heb ook geen reden om hem van nekletsel te verdenken. Dus ik ga door. Oké, controle luchtweg. Ik heb geen buiggeluiden. Martin, doe je mond eens even open. Ik zie geen bloed in de mond of ik hoor geen buiggeluiden. Controle ademhaling. Martin, kun je het in één ademteug tot 10 tellen? Zucht dus diep door. Oké. Nou, dan ga ik weer verder. Controleren op overige levensbedreigende bloedingen. Controleer aangebrachte middelen. Nou, de CAT die staat. Overige verwondingen checken. Ik ga dan het hele lichaam langs en voelen. Kijken, voelen. En of ik bloedsporen zie, andere verwondingen. En mogelijk indien gevonden bloedstelpende maatregelen treffen. Nou, ik heb Martin gecontroleerd en ik heb niks gevonden. Dus ik ga door. Oké, controle op shock. Shockverschijnselen. Eerst de radialis, de pols controleren. Is die voelbaar? Is die niet voelbaar? Dan pak ik de carotis. Is die wel voelbaar? Shockverschijnselen kijken. En indien niet aanwezig, door met protocol. Oké, controlebewustzijn. Ik ga je Martin aanspreken. Martin, wat is je geboortedatum? 27 maart 1912. Oké, nou Martin is een beetje verbal. Nee, Martin die reageert gewoon normaal, alert. Reageert goed op de omgeving en op het aanspreken. Ja, misschien hooguit een beetje verward. Maar voor de rest geef ik hem een alert. Nou, verbal. Verbal is dat je ja, wat dizzy bent en ja, niet helemaal goed reageert op het aanspreken. En pas reageert als je aangesproken wordt. Dan heb je nog pain. Dat betekent dat dat ik een pijnprikkel geef en dat je het slachtoffer reageert op pijn. Nou, en dan heb je nog u. Martin reageert niet op een pijnprikkel. En
ook niet op andere zaken. Dus waarschijnlijk is hij bewusteloos en dan ben je unresponsive. Oké, we gaan door. Exposure. Bescherm het slachtoffer tegen de weerselementen zoals regen, kou. Dat kan ook zijn hitte, wind. Nou, neem deze maatregelen zo snel mogelijk nadat je alles hebt gecontroleerd. Want de overlevingskans als het slachtoffer onderkoeld raakt, vermindert echt heel erg drastisch. Nou, dek het slachtoffer zoveel mogelijk af. Zorg voor koffer, beschutting, uit de weerselementen, uit de wind. En je kunt ook een reddingsdekentje gebruiken om het slachtoffer helemaal in te pakken. Goed, vervang indien het kan natte door droge kleding. En als de situatie nog lang aanhoudt, maak dan een vuur en let op je eigen veiligheid. En hou jezelf ook inzetbaar. Goed, overig letsel, botbreuken. Martin, kun je benen bewegen en je voeten? Heb je ergens pijn? Heb je Onderbeen. onderbeen? Oké, je kan hem niet bewegen? Als je dat doet, dan doet het zeer, ja. Oké. Verder, kun je je vingers bewegen? Strek je handen eens uit. Beweeg je vingers. Ja, knijpen. Oké, Geen goed. probleem. Oké, botbreuken. Nou, let op blauwe plekken, hematoom. Afwijkende stand, functieverlies en pijn. Oké, ik ga het onderbeen immobiliseren. Ik zorg voor opvulling. Nou, dit is een manier van immobiliseren. Gebruik alles wat je bij je hebt, zoals kleding, uitrusting. En in dit geval een tak uit de omgeving. En op deze manier heb ik hem vastgebonden met delen van een chamak.